Mijn naam is Ayel. Ik kom uit Ethiopië. Ik ben sociaal werker, maatschappelijk werker en ook een tolk. Ik ben hier al 10 jaar. Ja, ik ben eigenlijk een vluchteling, zoals vluchteling naar Nederland aangekomen. Ik heb hard gewerkt om alles te begrijpen. En dan, dat maakt. Ik wil graag gewoon een beetje verschil maken. Ik heb heel veel dingen meegemaakt in mijn land. En dat is ook nog hier in mijn hoofd. En ik ben hier. En je komt hier om iets te vinden, maar het is niet makkelijker dan de hoofd is voller en voller. En dan, wat doe je dan? Wat doe ik vaak? Wandelen. Ik hou van wandelen, altijd. Ik wandel echt lang afstand, bijna elke dag, zou ik ook zeggen. En het is bijvoorbeeld hier bij de Groene Ster, langs bij de bos, het water. De honden zijn daar aan het spelen, mensen zijn aan het wandelen. En zie je verschillende dingen. Hè? Dan de hoofd is gewoon, je voelt relaxed en rustig en tot jezelf komt. Hè? Dan, dat geeft mij en dat brengt mij tot rust. Oké. Loslaten. De dingen die niet belangrijk zijn. Vasthouden. De dingen die voor jou echt belangrijk zijn. Mijn geloof heeft mij wel enorm geholpen. Want wij geloven dat er is maar alleen één God. En er is ook één mensheid. Het maakt niet uit als je blank of gekleurd of geel of groen bent. Het maakt niet uit. Wij zijn zoals de bloemen in een grote tuin. Als de bloem is maar de bloemen alleen maar geel zijn, het is saai en vervelend. Maar weet je wat? Het is roos en tulip en de andere bloemen samen, die geven maar schoonheid. Hè? Onze verschil is, het is maar voor onze schoonheid. Mijn cultuur blijft mijn cultuur. Weet je wat? Want het is vanaf geboorte. Het is geprint in mijn DNA. Kan ik dat niet weghalen? Nee. Wel neem ik wel mee van Friesland. Hè? Ik heb ook een beetje de identiteit van Friesland ook gekregen. Je bent hier elke dag. Je bent met mensen, met Friese mensen. En dan, tuurlijk, het komt binnen. Ik woon hier al 10 jaar. En dat betekent, ik heb ook heel veel van Friesland meegenomen.